fietsje is ook nog cool, wat nog? Nee, ik heb geleerd dat dat een hoge bie is. Een hoge bicyclet. Eens kijken of... zou je dat ook zelf gemaakt hebben? Kees is een handige Harry. Hallo? Zal ze net zien dat de bel het niet duidt, want die is van plastic. Maar er zit een lampje op de bel en dat lampje duidt het ook niet. Volgens mij deed de bel het echt niet. Want er stijgt nog immers op van de keukentafel. Goedemiddag, morgen. Morgen nog. 11:15. Ja. Kees? Ja, klopt. Oh, wat krijgen we nou? Bas van der Zwaan, L1 programma onderweg. Ja. Bekend? Ik heb het wel eens een keer gezien. Oké. Dan praten we Limburgs of niet? Dat zal heel moeilijk gaan. Ja, ik versta het wel, maar... Brabantse tongval, Ja, hoor ik dat goed? Eindhoven. Eindhoven de gekste. Jazeker. Ja. Ja. En hoe kom je dan nu weer terecht? Ik Op de heb, fiets? onder andere ja. Ik heb de huisje 20 jaar geleden kunnen kopen. Daar heb ik ruim 1,5 jaar aan gewerkt om het helemaal naar mijn zin te maken. En ik zou niet meer weg willen uit weer. Ik zou niet meer terug willen naar Brabant. Want eigenlijk doe je je naam geen eer aan, hè? Nou, je bent meer een handige Harry dan een Kees. Ja, goed. Als ik dat zo zie. Ja, dat is hobby, hè? Dat is hobby. Nou, ja, een hobby. Ja, dat is hobby. Ja. Vensterbankje vol. Ja. Dus, Die ook? nee, die niet. Die niet? Nee. Maar Kees, vertel eens. Hoe Nou ja, goed. Als kan dat zo uit de hand lopen? Ik heb altijd ik ben toevallig nou een paar weken met pensioen, gelukkig. En in die paar weken heb je dat allemaal gemaakt? Nee. Oh. Maar daarvoor werkte ik altijd ploegen. Heb ik altijd ploegen gewerkt. Had ik veel vrije tijd. En ik kan er 2 dingen doen. Ik kan de hele dag voor de tv gaan zitten. Maar je kan op een gegeven moment ook zeggen van... Ach, ik heb een klein werkplaatsje achter. En daar ga ik dan lekker zitten met mijn kopje koffie en een sigaretje. Niet gezond. En dan koffie schijnt inderdaad heel slecht voor je te heel zijn. slecht, ja. Ja. En dan kan Kees daar ook lekker het hoofd leegmaken en zo? Ja. Het is puur hobby. Maak je dingen na of maak je het gewoon allemaal vanuit het hoofd? Nee, ik heb er achter nog een staan. Als je die ziet, dan denk je, hoe kon er in godsnaam bij? Dat is een violist, helemaal ook op die ware grootte. Een violist? Ja, die heeft hier ook een hele tijd staan. En dan doe ik weer eens een keer wat anders. Dus heb je een soort van ijzeren rieu gemaakt? Zoiets, ja. Ja. Ik durf het ja, ben je me net voor. Nou, wat ik doe. Ik wil al heel ingewikkeld doen, van ik durf het bijna niet te vragen. Durf ik wel hoor, maar... Jawel, luister. Je hebt de sleutel? Dat weet ik niet, maar anders bellen we de politie. Kijk niet naar de rotzooi. Dan ben je altijd ingedekt, hè? Als je dat zegt van tevoren. Ja, daarom. Ik zal die even omhoog doen, die heb ik gips op de wal ook geplaatst. God, ja, het gaat nog even door. Ja. Waterskiën? Ik heb toevallig van de week mijn boot verkocht. Dus nog aan die waterskis ook weg nu. Dat was dan ook nog een hobby van me. Kijk, hier staat hij. Och, die is leuk.
Waar maak je nou die snor van? Is dat staalwol? staalwol? Ja, staalwol. Die laat je gewoon een tijdje buiten liggen en dan wordt die bruin. Ja, gaat gewoon roesten. Hè? Als André nou belt, zo van die wil ik hebben. Die mag ik zo hebben. Echt waar? Ja, echt waar. Ja. Zo graag ben je er nou ook weer niet. Of dan maak je gewoon een nieuwe. Dan maak ik weer iets anders. Als ik oude rommel heb, dan ga ik beginnen. En de ene keer gaat hij heel snel en de andere keer valt hij heel erg tegen. Oh, het is ook een kwestie van recyclen dus. Ja, je zeker. zegt van, Ja. ik maak van oude rommel. Oude rotzooi. En als je daarvoor kijkt op die vensterbank, dat zijn in principe oude lagers, oude boten, oude moeken. Weet je wat ik nou het allerleukste vind? Maar ik zal zeker niet de eerste zijn die het zegt. Dat weet ik niet zeggen, maar... De vioolkist. Ja, en de centjes. En ik zal het er nog anders zeggen, er werd ook regelmatig nog een geld ingegooid toch, toen die voor stond. Ja, echt. Niet dat het zo En ook weer uitgehaald? Zeker bij mij, hè. Tuurlijk. Dan denk ik, yes, dat hebben we dan toch. Dus elke keer als jij iets hoorde rinkelen, Nee, dat toch niet. Nee, dan vloog jij naar de voordeur? Nee, want ik kom eigenlijk nooit door de voordeur. Kijk, zou het misschien daarom zijn dat de bel het niet doet? Want volgens mij doet hij het niet. Nee, Ik heb een keer of 4 aangebeld. Echt, ja, nee. Ik zei al tegen die jongens van die bel doet het natuurlijk niet, want die is van plastic en niet van ijzer. Dat klopt, ja. Nee, de batterij zal op zijn. Maar iedereen komt hier eigenlijk ook altijd achterom. Iedereen? Iedereen. Dat is geen enkel probleem. Maar er staat alleen Kees. Je woont hier ook alleen? Ja, ik woon alleen hier, ja. Geen vrouw, geen kinderen? Ik heb wel een vriendin, maar we hebben een latrelatie. Dus, woont ze ver weg? Venlo. Venlo? Venlo. Stadje van lol en plezier. Ja, Hé, maar dat is een goede combinatie. Ja. Ja, Eindhoven de gekste gecombineerd met een dame uit het stadje van lol en plezier. Ja. Wat zullen jullie schik hebben samen? Af en toe wel, ja. Af en toe? Af en toe wel, ja. En hoe lang laten jullie al? Een jaar of 9. En dat gaat goed. En jullie gaan ook niet onder één dak? Nee. Waarom niet? Nou, zo gaat het toch ook goed. Ik bedoel, zij heeft de werkzaamheden. Ik heb altijd mijn werkzaamheden gehad, gelukkig. Nou, na 45 jaar gewerkt te hebben bij het bedrijf. Maar ik er gelukkig uit, of ben ik eruit. Hoeveel ploegen? 5 ploegen. Ik heb 3 ploegen en 5 ploegen gedaan. Ja. Wat was de vervelendste ploeg? Voor mij de nachtdienst op een gegeven moment. Dat kon ik niet meer behappen. Dat werd echt zwaar. Om 5 uur 's morgens, dan kwam je, die grote hamer. Ja. Want dan had je gewerkt van 11 tot 7 officieel. Mm. Om 5 uur dan kreeg ik altijd, jongen, was ook blij dat ze. Dan werd het lastig. Ja. Wordt dat dan ook moeilijker naarmate je ouder wordt? Ja. Begrijp ik een beetje jouw verhaal? Ja, dat klopt. Ja. Daarom, ik ben ook blij. Ik bedoel, ik heb altijd met heel veel plezier gewerkt. Maar ik ben blij dat ik kon ophouden. Of dat de Nederlandse staat gezegd heeft, 66 jaar en 4 maanden, het is goed geweest. Dus jij bent niet in een gat gevallen? Nee. Tenminste, tot heden toe nog niet. Ja, het is nog niet zo lang. Nee, dat bedoel ik. Maar goed, er is nog ijzer zat. En waarom heb je besloten om de boot te verkopen? Dat het te zwaar werd. Het was een vrij grote rubberboot. En die moest elke keer erachteruit, dan moest je leeggelaten worden. Daarom heb ik gezegd, verkoop hem. En dan kan dadelijk goed een iets kleinere komen die gewoon mobiel makkelijker door de poort kan. Oh, dus er komt misschien nog wel een keer een bootje? Ja. Je bent wel een watermens. Jazeker, ja. Mijn vriendin zegt altijd, je had als dolfijn geboren moeten worden. Dus, ja. Maar jullie hebben een dolfijn samen? Nou, wij gaan altijd naar Kroatië en dat doen wij dus heel vaak spotten, ja. En daar zien we ook regelmatig dolfijnen. Ja, echt waar? Ja. Heel dus veel. Je gaat ze ook nog opzoeken? Jazeker, ja. Voel je dan ook een soort van familieband? Nee, dat toch niet. Nee. Maar wel schitterend mooi. En als je nou hier in de buurt vaart, waar dan? Roermond. En de Biesbos. Dat is wel heel verschillend, hè? Ja, Roermond dat is wel makkelijker. Dan ben je binnen een half uur bij de trailerrelling. Ja. En de Biesbos, dan moet ook echt de koelboxen meenemen. En dan heerlijk in een dak. Ergens tussen het riet of zo? Ja, heerlijk. Ja.
Hoe heet ze trouwens, het Venloosmeertje? Marjan. Marjan, is het ook een echte Venloos? Jazeker. Ja? Ja. Ja, want ik vraag dat, want als het een echte Venloose is, net zoals je bijvoorbeeld met een echte Maastrichtenaar of een Maastrichtse hebt of zo, ja, die krijg je niet zo makkelijk uit. Dus ik kan me voorstellen dat zij dat later ook wel prima vindt. Ja, dat klopt. Dat gaat ook heel goed. Ja. Ja. Wie komt het meest bij wie over de vloer? Zij hier of jij daar? Zij hier. Ja. Dus. Want? Jij hebt meer ruimte? Ook daar, ja. En dan nog wel schouwen van, nou god, dan gaan we daar naartoe of we gaan daar naartoe. Of hier is iets meer onderhoud aan het tuintje. Ja. Ja, het blijft maar doorgaan, ja, hè? Dat bedoel ik, ja. Dat verwacht je niet als je voor de deur staat. Niemand. Nee, het is dik 60 meter. Ja. Maar Kees, ik snap het helemaal qua wonen. Ja. Maar wat maakt voor jou als... want Brabanders zijn over het algemeen ook trots en echt op het feit dat ze Brabander zijn. Maar waarom zou jij nooit meer tot slot uit Weert weg willen? De gemoedelijkheid, dat is voor mij wel heel belangrijk. Mensen hebben nog tijd. Het is niet allemaal zo gehaast als in Eindhoven en zo. Ik bedoel, ga je hier nog naar een winkel toe en je kan iets niet vinden, dan hebben ze de tijd in Eindhoven. Het is allemaal even iets relaxter. Dus, Goh, dat vind ik leuk om te horen. Ja. Maar het bevalt me ook goed. Ja. Ik dacht, je maakt ook robots, maar dit is een echte. Het is geen ijzeren mannetje dat beweegt. Het is een zoete inval. Ja, dat ken hier allemaal. Dat vind ik ook nog zo fijn. Niks moet, alles mag. Ja. En meestal komen ze niet bij Kees door de voordeur. Nee, als ik 4 keer per maand de voordeur open doe, dan is het heel leuk.